this point, I'm aware that you're a separate individual from me. We're separate, but there is something similar. Wel gekomen op een wereld waar dat wantrouwen boekert, wangedrag van alle dag is wispelturig en verwoestend. Wat dat weinig wordt gedaan zonder te waken over winst. Wat dat waarde is vervorderd, ik wapens voor ons bewind. Waarom? Nog wijziging dan het westerse model brengt. Wat dat win meer weegt dan het menselijke welzin. Waarom? Nog werken voor het systeem, het is niet wenselijk te wonen in een omgeving zonder warmte, het is onmenselijk. Wanneer gaan we deze baas wegwandelen en wakker worden terwijl de westen is aan het wankelen. Al dus ze woede nog niet wortelt, is een wonder hoeveel wezens zonder niet wegzaten onder zulke wondes. Voor sommigen is de burggreep, voor anderen een wens. De werking van de alles is de alles rappe bent. We weten, maar toch weten we weinig, want de werkelijkheid is en werkelijkheid waanzinnig. De wee van bitter, van waardevolle wezens, van werken aan de wereld, wat dat waarde triomfeert, wat dat welzijn en wetenschappen wisselwerking leert. De wee van winnen woorden, maar we werkelijk wee. De wee van bitter, van waardevolle wezens, van werken aan de wereld, wat dat waarde triomfeert, wat dat welzijn en wetenschappen wisselwerking leert. De wee van winnen woorden, maar we werkelijk wee. But none of us can break through our own models of the way the game goes enough to do the things necessary to bring about that realization. And it's only when there is enough that we can become back to we, both of us as subjects, and experience the unity when we are truly collaborative about our resources. The understanding that there is no they, there's no other. It is all one. De wee van digitale wetenschappen, van waardeloze woorden, werpen met je winkelkar. Het is de wee van walgelijke waterval naar woede die het wereldwijde web overspoelt. Het is wereld zodat we weldra wel bewuste keuze moeten maken tussen waarheid en de waan, waarin dat we allemaal ontwaken dat we ons niet waren of niet waakzaam zijn voor de wrok en de wrange wisse worden dat ons leven woelig wordt. Is de wee van winterblues en ween zonder warmte, van wakker worden en niet weten waarom dat je verwarde waanbeelden in je hoofd dat die je werken in een vorm gaat, wat je wil verwaterd tot de web dat je niet meer ontsnapt. De wee is waardevol gewichtig en waarachtig, het bevat de waarheid van de wind tot de gevallen wachters van het water. De wiskunde doet het ware weten, zoveel weergaloze woorden nog te ontdekken die verborgen liggen ergens in. De wee van bitter, van waardevolle wezens, van werken aan de wereld, wat dat waarde triomfeert, wat dat welzijn en wetenschappen wisselwerking leert. De wee van winnen woorden, maar we werkelijk wee. De wee van bitter, van waardevolle wezens, van werken aan de wereld, wat dat waarde triomfeert, wat dat welzijn en wetenschappen wisselwerking leert. De wee van winnen woorden, maar we werkelijk wee. And it's really, what happens here is, there are a lot of experiments in psychology with figure ground. That is the relation of the background to what stands out, right? Now in our culture, we've been trained for individual differences to stand out. So you look at each person, immediately it is brighter, dumber, older, younger, richer, poorer, and we make all these dimensional distinctions, put them in categories and treat them that way. And we get so that we only see others as separate from ourselves in the ways in which they're separate. Being with another person and suddenly seeing the ways in which they are like you, not different from you. And experiencing the fact, well, yes, indeed, we are brothers in the true sense of that which is essence in you and which is essence in me is indeed one.